Een hele goede morgen hier op de eerste locatiekeuring van dit jaar, van dit keuringsseizoen in Nederland. Er zijn al juryteams paardenwezen keuren in Amerika, Mexico en Zuid-Afrika. En vandaag staan de eerste 2 keuringen hier in Nederland op het programma. We beginnen hier vanmorgen bij hengstenhouderij Bosma in Kolm-en-Zwaag. En we gaan vanmiddag door naar Henswoude in Oldenborn. Vandaag keuren we met collega's Piet Bergsma en Popke van der Meulen. We beginnen met een aantal veulens, dan wat opnamerubrieken, graadverhoging en wat hengsten. Verschil met vorig jaar is dat er nu gelukkig weer publiek aanwezig mag zijn. Welkom allemaal. En het KFPS heeft ervoor gekozen om ook dit jaar alles via livestream uit te blijven zenden. Zodat iedereen over de hele wereld mee kan kijken. Wat ook anders is dat we de opnamerubrieken weer laten rondstappen vooraf en op tal gaan zetten. En dat geldt ook voor de overige rubrieken. We wensen u veel kijkplezier. Dear members from all over the world, a warm welcome for you on the first inspection in the Netherlands. We already had judgings in the United States, in Mexico and in South Africa. And today the first inspections in the Netherlands take place. We start here at Bosma Stud in Kolm-en-Zwaag in Friesland. And we continue this afternoon at the location of Henswoude Stables. We hope you enjoy this live stream. Koffie hangt al lang op. Ik zei, ik won het Tjebbeta. Ik zei, de boek hangt misschien. Daar ben ik. Ja, maar je weet het. Nee, die gaan het verwarren. Nou, ben ik klaar foutjes en wat reageren kan en wat niet. Hey. Dat doe ik. Ja, dat doe ik. Ik hoor dat ik dit een beetje alleen maak. Jo. Dat zeker. Ja, nog.
Ja. Ja, dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 1. Een hengstveulen van 2 maanden. Een veulen met een edel hoofd die wat zwaar in de hals is. Ook de hoofd-halsverbinding zou lichter mogen. De veulen is voldoende lang gelijnd. Zou correcter mogen in de voorbeenstand. En in stap en draf zouden we graag wat meer lichaamsgebruik zien op dit moment. Veulen krijgt een 3e premie. The result of number 1. It's a colt, and this colt gets a 3rd premium. It's a colt with a noble head, a heavy neck, and the head-to-neck connection could be lighter. Sufficient long lines. The stance of the forelegs is a bit towing in. And in the walk and the trot, we would like to see more suppleness.
Oh. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 2. Een merrieveulen van 2,5 maand oud. Een goed ontwikkeld veulen. Veulen zou in het hoofd iets meer expressie mogen hebben. Het neusbeen zou wat minder bol mogen. Het veulen zou wat lichter in de hoofd-halsverbinding mogen zijn. En zou ook in de verbindingen wat sterker mogen zijn. Veulen beschikt over een goede schouderpartij. Ook een lang kruis die wel wat hellend is. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stand van het linker achterbeen zouden we graag wat correcter zien. De stap mag je meer overtuigen en de draf was er voldoende lichtvoetig. Veulen krijgt een derde premie. The result of number 2, filly, 2,5 months old. She gets a third premium. The head could be more noble. She could be stronger in the connections. She has a long croup, but it's sloping. The walk could be more irregular and the trot was sufficient. Third premium.
Hey. Catalogus nummer 3, een 5-jarige veulenboekmerrie, wordt vandaag opgenomen in het stamboek en die zien we zo meteen niet terug voor het op tal zetten. Maar gefeliciteerd met de stamboekopname. Number 3, a 5-year-old volbook mare. She is accepted in the studbook, no premium.
Stop, ja. Hop. Hop. Catalogus nummer 4 is een 4-jarige veulenboekmerrie. En deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Merrie heeft een edel hoofd. Merrie zou wat royaler geleid mogen zijn, wat hoogbeniger mogen zijn. Kwaliteit beenwerk is voldoende. Voorbijstand kan iets correcter. In stap zou ze meer gelijkheid van passen mogen laten zien. In draf heeft ze een voldoende sterk achterbeen. Blijft een beetje in een hoog ritme draven. Dus opgenomen in het stamboek. Komt dus ook niet terug voor het op tal zetten. Number 4. It's a 4-year-old full book mare. She is accepted in the stud book today. No premium. It's a mare with sufficient breed expression. In the conformation, she could be more high-legged. The quality of the legwork is sufficient. She is towing in. The walk could be more regular. In trot, she had a high rhythm, but the power in the hind leg was sufficient.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 5. Ook een 4-jarige veulenboekmerrie. En ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek zonder premie. Het is een merrie met veel expressie in het hoofd, die wat royaler gelijnd zou mogen zijn, wat meer voorlengte zou mogen hebben. En het kruis is weliswaar lang, maar erg hellend. Ook de stand van het achterbeen is vrij gehoekt. De merrie stapt met voldoende ruimte en tact. In draf toont de merrie voldoende gebruik van het achterbeen. Dus vandaar stamboekopname. Number 5, a 4-year-old volboek mare. She is accepted in the studbook today. The breed expression is sufficient. She could have longer lines. And in the conformation she has a long croup, but it's very sloping. And also the hind leg is very sickle-hocked. We like to see that different. The walk was regular, and in trot she had a good use of the hind leg. So congratulations with this acceptance in the studbook.
Hey. Oh. Oh. Voilà. Hey. Oh. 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 Naar de maan. Oh. Ja. Oh. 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 Hè? Ja, weinig hè? Ja, helemaal. Oh. Daar komt hij weer. Met hem weer. Oh ja? Ja. Oh? Ja. Vroeger met de dag. Toen kwam het ook van staan. Dat weet je. Nou. Met wat? Met wat? Nou. Oh. Oh. Nou. Oh. Net wat. Net wat.
Oh. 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 Hey. andere helemaal gek. Look.
Kijk. Goed zo. Ja, nee, was niet fris. Ja, zeker.
is zo heet. Hè. Hij is zo heet. Hè. Jazeker.
Catalogus nummer 9, een 3-jarige veulenboekmerrie, wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En die komt dus niet terug voor het op tal zetten. Het is een merrie met ruim voldoende rasuitstraling, die iets neerwaarts gebouwd is. Ook het kruis zouden we graag iets minder hellend zien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen is vrij sabelbenig. Ja, de merrie in beweging toont veel spanning. Ze geeft zich niet helemaal. In de stap komt ze niet helemaal tot haar recht op dit moment. In de draf blijft ze ook strak in de bovenlijn. Blijft in een hoog ritme draven, wat hectisch. Dus als deze merrie wat meer gaat ontspannen, wie weet is dat goed om in de toekomst nog een keer te proberen. Maar voor nu stamboekopname. The result of number 9 is a 3-year-old volboek mare and she is accepted in the stud book. So she is not coming back to be placed in quality order. She has sufficient breed expression. In the conformation, she could have a more uphill direction of the body. Also, the croup could be less sloping. The quality of the leg work is sufficient. The hind leg is a bit sickle-hocked. The walk could be more regular. And in the trot, she has a very high rhythm. And actually, she was too tensed to show herself properly. So, accepted in the stud book today.
Dan het resultaat voor catalogus nummer 10 is een merrie die iets modernere uitstraling zou mogen hebben, iets langer gelijnd zou mogen zijn. Merrie heeft een zware hals, het kruis zou wat minder hellend mogen zijn, ook de romprichting zou wat opwaarts mogen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, achterbeen is wat sabelbenig. Merrie stapt met voldoende ruimte en tact. In draf heeft ze voldoende buiging in het achterbeen, maar dat mag ze meer onder de massa plaatsen. Merrie wordt dus opgenomen in het stamboek vandaag. Result of number 10. She is accepted in the studbook today. It's a bit more classical type of Frisian horse. She could have, the neck could be less heavy and the croup could be less sloping. Also the direction of the body could be more uphill. The quality of the legwork is sufficient. She has large hooves. The hind leg is sickle-hocked. The walk was regular and good length of strides. In trot, she can place her hind leg more under the body. She's accepted in the studbook. No. Even niks. Ga er maar voor. Ja, ik weet het ook niet hoor. Oh. Ja, beste mensen, hierbij de uitslag van de rubriek 3-jarigen voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. We lichten de paarden van onder naar boven toe. Het zijn 2 merries die terug mochten komen in deze groep. Catalogus nummer 8 was afwezig en de catalogus nummers 9 en 10 zijn opgenomen in het stamboek. Ik begin met de toelichting van catalogus nummer 6. Merrie die zich niet helemaal geeft in de baan, veel spanning toont. Wel een merrie met veel uitstraling. De merrie zou wat lichter in de hoofd-halsverbinding mogen. Merrie beschikt over een sterke bovenlijn. Heeft hard beenwerk. Zou wel minder, we willen graag op deze leeftijd zien dat ze minder week gecoat is. De stap gaf ze zich niet helemaal. Die zou meer regelmaat mogen tonen. In draf toont ze veel tact. Ze zou er bij het voorbeen meer uit mogen leggen. De merrie wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Dan op kop geplaatst catalogus nummer 7. Een grootramige merrie met een voldoende lichte hoofd-halsverbinding. Merrie die misschien iets gerekt aandoet en iets meer lengte in het kruis zou mogen hebben. Merrie die beschikt over droog beenwerk. De stap is resoluut, ruim en taktmatig. In draf toont de merrie veel balans, veel vouw in het achterbeen. En het achterbeen dat ook goed onder de massa wordt geplaatst. De merrie waardeert zich op in beweging en wordt vandaag sterverklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd. The result of this group, they are both, we judged 4 3-year-old mares, volboek mares. Number 8 was absent. Numbers 9 and 10 are accepted in the studbook. And these 2 horses, number 6 and number 7, they are awarded with a premium. Number 6 is accepted in the studbook with a 3rd premium. And number 7
is accepted in the stud book and declared star with a first premium. Especially, it's a long-lined horse with a long neck, a light head to neck connection, high legs. The croup could be a bit longer, sufficient of a good quality of the legs, but especially the movement shows a lot of quality. She has a good walk, and also in trot she shows a good use of the hind leg, a lot of balance, and an uphill direction of the body. Congratulations. Good job. Hey.
We zijn doorgegaan met rubriek 7, 4 jaar en oudere stamboekmerries voor sterverklaring. In deze groep zijn we nu aangekomen bij catalogus nummer 12. Die wordt niet terug verwacht voor het op tal zetten. Het is een 10-jarige merrie die een voldoende sprekend hoofd heeft, een erg zware hals heeft die ook diep uit de borst komt. De merrie doet iets klassiek aan, iets gehoekt in het achterbeen, wel royale hoeven. De stap zou iets overtuigender mogen en in de draf mag de merrie meer gedragenheid, meer zweefmoment, meer ruggebruik tonen. Bedankt voor de presentatie. The result of number 12, it's a 10-year-old studbook mare. She doesn't get a premium today. She could be more convincing in the walk and in the trots. And also her conformation is a bit of a classical type of horse.
Catalogus nummer 14 is een 8-jarige stamboekmerrie. Merrie die een veulen aan de voet heeft. Merrie die opvalt met een hele fraaie voorhand. Mooie halsvorm, licht-hoofd-halsverbinding, lang voorbeen. Merrie zouden we in bouw sterker willen zien in de achterhand. De lendenen mogen sterker en beter aangesloten zijn. Het kruis zou minder hellend en wat meer lengte mogen hebben. Ook het beenwerk zou meer kwaliteit mogen hebben. De merrie stapt met voldoende tact en ruimte, maar in draf draaft ze in een hoog ritme. Zou ze meer in verbinding mogen draven. Dus bedankt voor de presentatie. Vandaag geen primering. The result of number 14. It's an 8-year-old stud-book mare. She has a foal. She has a very nice forehand, a light head to neck connection, a long neck, a long foreleg. In the conformation, we would like to see her loins stronger and the connection of the back and the loins and the croup could be stronger. The walk was sufficient. In trot, she has a very high rhythm and she doesn't show enough carrying capacity. So she doesn't get a premium today, she stays a studbook mare.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 15. Een 5-jarige stamboekmerrie. Een merrie die veel behang heeft. We zouden de halsvorm graag wat anders zien. De hals is wat naar voren en ook de neklengte een merrie zou meer neklengte mogen hebben. In de bouw zouden we graag de bouw van de achterhand correcter zien. Het kruis is erg hellend en het achterbeen is gehoekt. En dat zie je in de beweging ook terug, dat de merrie toch onvoldoende stabiliteit heeft en onvoldoende kracht kan ontwikkelen in beweging. De merrie wordt vandaag niet geprimeerd, ze blijft een stamboekmerrie. Result of number 15. She is a 5-year-old studbook mare. She doesn't get a premium today. She has long manes. In the conformation, we would like to see the hindquarters more quality, a less sloping croup, and also the hind leg is very sickle-hocked. And we see that back in the movement, she lacks power and balance in the movement. Dan hierbij de uitslag
van rubriek 7. 2 merries zijn teruggekomen voor primering. En dat betreft de catalogus nummers 11 en 13. Ik begin met de toelichting van catalogus nummer 11. Het is een 11-jarige standboeksportmerrie. Merrie die een lange hals heeft, een goede kruislegging heeft, misschien iets meer beenlengte zou mogen hebben. De merrie heeft droog beenwerk. In de stap zou ze wat meer kwaliteit mogen laten zien. Achterbeen mag meer bij het voorbeen komen, voorbeen beter verdrijven. In draf heeft de merrie een voldoende krachtig achterbeengebruik. We hebben haar gevraagd om even wat rustiger, want ze heeft de neiging als ze wat hoger in het tempo komt om de rug wat weg te drukken. Deze merrie die krijgt vandaag een 3e premie. Op kop geplaatst catalogus nummer 13. Dat is een merrie die hoogdrachtig is. Over 6 weken verwacht ze haar veulen. Merrie die in een goede conditie wordt gepresenteerd. Merrie met veel rasuitstraling, veel behang. Merrie die beschikt over royale hoeven. Beenwerk is voldoende droog. Merrie die stapt goed, resoluut, veel lichaamsgebruik, een schrijdende stap. In draf zou ze het achterbeen meer onder de massa mogen brengen. Deze merrie wordt vandaag ster verklaard met een 2e premie. Gefeliciteerd. The result of this class, we have 2 mares that get a premium today. Number 11 receives a 3rd premium. And number 13 is declared star today with a 2nd premium. In 6 weeks she is expecting a foal. And it's a mare with a nice forehand, a mare with a very good walk. In trot she could place her hind leg more under the body.
Hey. Hey. Ga er maar voor. Ga er maar voor. Hey. Goed zo, man. Oh. Ja, tot slot hier op deze locatie nog 2 Veulenboekhengsten voor sterverklaring. De eerste was catalogus nummer 16, een 3-jarige hengst. Hengst met veel rasuitstraling, mooie voorhand. Hengst die in de bouw een wat minder hellend kruis zou mogen hebben. Ook iets neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de stap was de hengst wat gehaast en zou die meer lengte mogen laten zien. In draf toont de hengst heel veel tact, maar hij mag het achterbeen daarbij meer onder de massa plaatsen en ook meer tot dragen komen. De hengst wordt vandaag geen ster. The result of number 16, it's a Volboek stallion for star decoration. It's a stallion with a good breed expression. In the conformation we would like to see the croup less sloping. In the walk he could show more length of strides, and in the trot he can place his hind leg more under the body. It's no star stallion today.
Hey. Dan het uitslag van het laatste paard van vandaag op deze locatie. Catalogus nummer 17. Ook een 3-jarige veulenboekhengst. Een hengst met veel behang, veel rasuitstraling. Een hengst die correct gebouwd is, evenredig gebouwd. In beweging kan de hengst meer overtuigen. De stap is erg kort en gehaast. Ook in draf zou die hengst meer zweefmoment, meer gedragenheid mogen ontwikkelen. Deze hengst wordt vandaag geen ster. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van de locatie, de allereerste locatiekeuring dit jaar bij hengsthouderij Bosma. We gaan zometeen naar de volgende locatie, Henswoude in Oldenborn. En we zullen daar, daar ben je. En we zullen daar om ongeveer 1:30 weer beginnen. Ik denk dat er op Facebook wel een seintje komt te staan wanneer de keuring daadwerkelijk gaat beginnen. Voor nu bedankt voor het kijken en graag tot vanmiddag in Oldenborn. Ladies and gentlemen, this was number 17. It's a 3-year-old Volboek stallion with good breed expression, also good conformation. The movement was not sufficient for star decoration. This was the last horse at this location. We have a break now, and about 1:30 we continue at another location that will be Henswoude stables, and hope to see you then again. Thank you for watching.